Pyroclastic. AJ. Terug. Checken. Hier harder dan als ik val. Zal ik blijven staan, ik zal reizen positief. Ja, gedaan. Hier harder dan als ik val. Zal ik blijven staan, ik zal reizen positief. Yo, hoe begon een mens direct? Was het zij, was het ik? Alsof die zo lekker spek. Nederigen met respect. Jij komt meteen een laat van jullie op die shit. Vader terug aan die daad toe ik jonger was. Aan die daad toe die leven zoveel mooier was. Toe ons zo wens voor ons eie stukje groene gras. Voor ik geweet het, ik is gifted in een ander klas. Voor ons geweet het wat is haatpraat. Om te haat op ander of afkraak. Hoe dit zou wees om iemand te kan seermaak. Wie zou kon dink, hulle sou jou eendag doodmaak. Daar is mensheid, my struggle wat ek daar is nie. Sy is weggevat tot vandag toe ek verstaan het nie. Sy kon nie sien wat ek wel vandag geraak het nie. En dat ek het wel toch gemaakt het nie. Ons leven ja gedaan. Hier harder dan als ik val. AJ. Zal ik blijven staan, ik zal reizen positief. Ja, gedaan. Hier harder dan als ik val. Zal ik blijven staan, ik zal reizen positief. Voor ons geweet het wat is haatpraat. Om te haat op ander of afkraak. Om ander te kan seermaak. Ik zal reizen positief. Voor ons geweet het wat is haatpraat. Om te haat op ander of afkraak. Hoe het zo wees om iemand te kan seermaak. Wie zou kon dink, hulle sou jou eendag doodmaak. Pyroclastic. Daar is mensheid, my struggle wat ek daar is nie. Sy is weggevat tot vandag toe ek verstaan het nie. Sy kon nie sien wat ek wel vandag geraak het nie. En dat ek het wel gemaakt het nie. Ons leven ja gedaan. Hier harder dan als ik val. Zal ik blijven staan, ik zal reizen positief. AJ. Ja gedaan. Van die delen. Hier harder dan als ik val. Checken. Zal ik blijven staan, ik zal reizen positief. Zal reizen positief.